Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg Vandaag. Vandaag hebben we natuurlijk ook weer mooie muzikale gasten. We hebben namelijk Limbo Express samen met Roelie per ongeluk. We hebben Marleen Mos en Johnny G. Maar we gaan het ook hebben over een tentoonstelling van Pieke Dassen. Maar voordat we dat gaan doen, heb ik eerst een gesprek met Mick Walters. Welkom. Ja, je is directeur van het servicecentrum Gildeopleidingen. Ja, dat klopt. En sinds 2009 ziet je aan de slag gegaan met opleidingen voor gedetineerden. Ja. Waarom is het ervoor gekozen om deze weg in te gaan? Nou, in eerste instantie heeft dat iets te maken met een bestuurlijk overleg. Eigenlijk is het zo dat het ministerie van Justitie gekeken heeft naar allerlei mogelijkheden om de zogenaamde draaideurcriminaliteit om die te verminderen. En wat bedoelt je er precies mee? Nou, draaideurcriminaliteit zijn eigenlijk de gedetineerden, zeg maar de mensen die in de gevangenis terechtkomen, die hun tijd hebben uitgezeten en vervolgens dan weer op straat komen en binnen afzienbare tijd weer terug in de gevangenis komen. Mm-hmm. Dat kost de overheid, dat kost de gemeenschap heel erg veel geld natuurlijk. Mm-hmm. Dus justitie is gewoon kijken en onderzoeken van op welke manier kunnen we dat weer terugdringen. En is er opleidingspartners bij gaan zoeken. Maar in eerste instantie is dat een bestuurlijk overleg geweest, zoals dat heet in Nederland. Mm-hmm. Bestuurders aan tafel om te kijken van is dat iets voor ons. En ik was erbij uitgenodigd en op enig moment heb ik gezegd van nou, voordat we daar ook maar stapjes in gaan zetten, wil ik eigenlijk heel graag kijken wat het eigenlijk betekent. Want gevangenis had ook voor mij een heel beladen gevoel. Gevangenis ver vanaf. Zelf dus, ook nog niet mee te maken? Nee, gelukkig niet. Tenminste, nee, gelukkig niet. Dus wat dat betreft was het voor mij sprong in het diepe. Geen idee wat er gaat betekenen. En ik vond het zelf heel belangrijk om in ieder geval zelf te ervaren wat het betekent om gedetineerd te zijn. Mm-hmm. Voordat we gaan praten over opleiden aan gedetineerden. Want ik moest het ook in de eigen organisatie kunnen verkopen. En ik zit zo in elkaar dat ik dat ook zelf het gevoel wil krijgen van waar hebben we het over. Ja, maar wie heb je dat dan ervaren? Wie heb ik dat ervaren? Eigenlijk ben ik begonnen met 3 dagen stage te lopen in de gevangenis. Mm-hmm. Dus ik heb in Sittard, in Roermond en in de vrouwengevangenis in Ter Peel 1 dag metgelopen bij de afdeling onderwijs van de gevangenis. Iedere gevangenis heeft een afdeling onderwijs. En heb daar ook de hele dag mogen spreken met gedetineerden. En ik moet zeggen, dat heeft wel een bijzondere indruk op mij gemaakt. Ja, wat voor invloed heeft dat gehad? Nou, weet je, ik denk dat iedere Nederlander, iedere burger wel een bepaald beeld heeft van gevangenen, van criminelen, laten we het even zo stellen. Mm-hmm. Dat beeld had ik ook. Ik had ook het beeld van als je in de gevangenis terechtkomt, dan krijg je een eigen kamer met jacuzzi en televisie. En daar betaalt de overheid heel veel geld voor. Maar... Dat zien inderdaad de verhalen die rondgaan natuurlijk. Ja, maar ik kan dus zeggen dat het niet het geval is. Het geeft in ieder geval wel voor mij, in ieder geval als tussen aanhalingstekens brave burger, toch het gevoel van hier wil ik nooit terechtkomen. En in dat geval ben ik natuurlijk ook met knikkende knietjes die gevangenis ingegangen. In de hoop dat ik nog een keer los zou werken laten. Ja. En ik ben de gesprekken aangegangen met de gevangenen. En in al die gesprekken heb ik ervaren dat het allemaal om persoonlijke zaken ging. Mm-hmm. En we zijn eigenlijk aan de slag gegaan. Ja, maar nou even terugkomen op de opleidingen die je geeft. Want wat voor opleidingen zijn er nou precies die doorgegeven worden? Nou, in eerste instantie varieert dat van alle niveaus. Maar over het algemeen kent ze zien dat de mensen die in de gevangenis zitten, voor het grootste gedeelte mensen zijn die of geen opleiding hebben afgemaakt, of in ieder geval geen startkwalificatie hebben, zoals dat heet. Dus minimale niveau 2 van een beroepsopleiding. De mensen willen heel praktisch aan de slag, maar hebben ook toekomstidealen die eigenlijk nooit zijn ingevuld. En wij willen er eigenlijk op maat gesneden, zeg maar even, met de gedetineerden gewoon kijken wat we daarvoor kunnen betekenen. Ja, maar ik kan me voorstellen dat niet echt iedereen door voor in aanraking kan komen. Want ze moeten ook inderdaad zelf dat ook willen gaan doen natuurlijk. Dat ze niet weer door mij gaan stoppen. Ja, kijk, in de trajecten die we op dit moment uitvoeren, want er zijn 2 soorten opleidingstrajecten in de gevangenis. Het zijn de algemene opleidingen, waarbij aan een groep iets verteld wordt over niveau 1-achtige opleidingen, zeg maar even rondom taal, rekenen en dat soort zaken. Mm-hmm. Dit is echt gericht op het beroep
echt gericht op de persoon. En dat wordt allemaal keurig netjes voorgesorteerd door de mensen die met de gevangenen dagelijks aan de slag gaan. Dus alleen maar zeggen dat ik het leuk en belangrijk vind in de motivatie is onvoldoende. Het moet ook iets te maken hebben met een soort van structureel gedrag in de gevangenis. Om die mensen ook daadwerkelijk een nieuwe toekomst te kunnen bieden. Want daar is het eigenlijk om begonnen. Ja. Het bieden van een toekomst. Maar, want heeft het meer gevolgen dan puur alleen het feit dat ze wellicht in de toekomst een betere baan kunnen krijgen? Op de gedetineerden zelf? Het heeft zeker ook een stuk motivatie voor de gedetineerden zelf. Want de dagbesteding van een gevangene is enerzijds of werken of studeren. En daarnaast hebben ze een aantal andere activiteiten te doen. Er zijn gedetineerden die heel bewust kiezen voor school, voor opleiden. Werden daar ook intensief door de collega's van de gevangenis door begeleid. En in dat zin zien ze natuurlijk ook wel dat mensen een toekomst weer zien. En die toekomst zien en er ook iets van willen maken, leidt uiteindelijk dat ze hopelijk niet meer terugkomen in de gevangenis. Ja, absoluut. Maar nou kan ik me voorstellen, veel mensen thuis die denken natuurlijk ook dat moet op een bepaalde manier gefinancierd worden. Thuis zien er misschien zat mensen die hard ploeteren om ook maar een studie of iets dergelijks te kunnen betalen. Bij de gedetineerden, volgens mij 40% daarvan heeft het al moeilijk om inkomsten te krijgen. Volgens mij 30% daarvan heeft dus weer enorme schulden. Wie geeft het precies in zijn werking dan? Nou, de beladenheid van het thema geeft ook wel aan dat mensen zoiets hebben en betalen we er dan ook nog voor vanuit de maatschappij. Er is zeker vanuit justitie heel goed onderzoek naar gedaan van wat kost het ons als maatschappij als we de gevangenen steeds weer terugkrijgen in de gevangenis. Ja. Dus vanuit dat oogpunt levert het scholen van gevangenen ook daadwerkelijk iets op. Dus dat betekent dat als ze zelf in hun eigen noodzaak kunnen voorzien, dan kost dat de maatschappij minder geld. Ja, dus op dit moment is die maatwerktrajecten weer gefinancierd uit overheidsmiddelen, of vanuit justitie of vanuit onderwijs. En daar hopen we in ieder geval toch iets financieels met te bereiken. Ja, anders werd het natuurlijk niet gedaan. Ja, precies. Ja. Maar nou is het natuurlijk zo, bij een opleiding is vaak een praktijkervaring ook heel belangrijk. Wie geeft ze dan mee om met een gedetineerde? Want die moet natuurlijk niet zomaar buiten de deur komen. Nee. Ja, dat is een heel aardige hobbel die ze daar benoemt. Kijk, de praktijkervaring, zeker bij beroepsopleidingen, zit ongeveer 40% beroepspraktijkvorming of stage in. Wij hebben het hier niet over dagopleidingen, maar we hebben het hier over BBL-opleidingen. Dat zijn opleidingen 1 dag per week naar school, 4 dagen in de week werken. Dus eigenlijk zo'n 80% van hun studie moeten ze boete doen. Dat kunnen ze enerzijds doen door een stuk praktijkervaring in de eigen werkplaats te doen. Dus dat ze ook opdrachten moeten doen in de werkplaats van de gevangenis. Onder leiding van mensen die dat begeleiden, de werkbegeleiders. En voor een gedeelte zijn we natuurlijk wel op zoek naar bedrijven die zeggen van nou, ik heb gekwalificeerde handjes nodig. Mensen die echt gemotiveerd zijn om er iets mee te doen. En ik wil zijn er bedrijven die zich die dat doen? Er zijn bedrijven die dat zeker willen doen. Wat ze terecht vragen is, maar wat betekent het als het fout gaat? Moet ik dat dan zelf oplossen met de gevangenen? Dus vanuit detentie is er heel erg veel aandacht aan geschonken om die mensen ook goed te begeleiden op de praktijkplek. Dus ze kregen ook een stuk ondersteuning daarbij. Maar we praten niet over honderdtallen criminelen. Hè. We praten echt over mensen die in detentie zijn, die nooit meer in de gevangenis terug willen komen en dat willen doen door een stukje scholing en door met hun beroep te kunnen oppakken. En dan hebben we het over een tiental of tientallen mensen in Limburg. Dus we moeten ook niet meteen denken aan bussen vol die opgeleid moeten worden. Nee. En dus hoop inderdaad dat er nog bedrijven zien die ze daadwerkelijk ook uiteindelijk terecht kennen. Ja, en bedrijven die dat aandurven. Ik moet erbij zeggen dat sommige gedetineerden, met name de vrouwengevangenis, die moeten we eerst overtuigen van het feit dat beroepen die ze graag willen doen, bijvoorbeeld in de kinderopvang of beroepen in het kader van iets wat met een VOG, met een verklaring omtrent gedrag te maken heeft. Ja, die beroepen komen dus al nooit meer in aanmerking voor de mensen die in detentie hebben gezeten. Dat is even een domper, maar dat accepteren ze wel. Maar dan blijven er nog heel veel beroepen over waar ze hun eigen even motivatie in kwijt kunnen. En dat vinden ze prachtig om te doen. Ja, wat zien de resultaten tot nu toe? Tot nu toe is het zo dat we een 15-tal gedetineerden in een opleiding hebben zitten. Dat zijn bijna allemaal gefragmenteerde opleidingen. Dus gedeeltes uit opleidingen die ze dan kunnen doen in de gevangenis.
Dat zijn over algemeen zijn dat opleidingen die te maken hebben met front office, dus zeg maar even het te woord staan van mensen, het licht verzorgen van mensen in de ouderenzorg of iets anders. Echte activiteiten die ook wel een beetje passen. Maar zien er ook al gedetineerden die uiteindelijk dus ook echt een baan hebben gekregen? Nog niet. We zitten in een pril stadium dat we in ieder geval over de grote hobbel heen moeten. Dus we zitten nu nog in de opleidingsfase en proberen ook de bedrijven te overtuigen van een stukje baangarantie in het kader van die motivatie. En dat is de fase waar we nu in zitten. Dus we proberen dat wel tot een succes te laten leiden. Om vervolgens ook de maatschappij duidelijk te maken dat het ook iets levert. Niet alleen maar kost. Ja, dat is inderdaad het belangrijkste ook. Dat we op die manier toch die mensen weer een nieuwe kans geven in de samenleving. Dat is toch veel bedoeld. Ja. Nou, hartelijk dank voor de toelichting en heel veel succes met hetgeen we nog gaat komen. En laten we hopen dat ze op een goede manier weer terugkomen. En blijf uit de gevangenis, dat is het allerbelangrijkste ding. Absoluut, dat is zeker. Dankjewel. Ja, en voor ons is het tijd voor kerstmuziek geworden. Limbo Express zijn namelijk ook color. En ze gaan voor ons brengen als het kerstmisbeurt. Bij de boze storm en als alle lampjes wel branden gaan. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. En dan gans Limburg onder een sterrenpracht naar de kerk kijkt in de stille nacht. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. Klokken loeien, het kind is geboren, in de kerstnacht is het wonder gebeurd. Sneeuwwitte straten, stil en verlaten, als het kerstmis in ons eigen Limburg wordt. Tegen het eind van het jaar kun men stad en streek voor iedereen wel de schoonste week. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. En koning Winter dan waar ons land regeert en op eerste kerstdag op sneeuw trakteert. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. Klokken loeien, het kind is geboren, in de kerstnacht is het wonder gebeurd. Sneeuwwitte straten, stil en verlaten, als het kerstmis in ons eigen Limburg wordt. Tegen het eind van het jaar kun men stad en streek voor iedereen weer de schoonste week. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. En dan gans Limburg onder een sterrenpracht naar de kerk gaat in de stille nacht. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. Als het kerstmis wordt in ons prachtige Limburgse land. Ja, de heren van Limbo Express. Straks gaan ze nog een keer voor ons zingen, maar dan met Roel Pijs van Repsi. Wie dit nou precies zit, wie die nou bijeenkomen, dat kon ik ze vragen, want ze zien inmiddels hier komen zitten. Welkom. Hoi. Ja, het nummer Enne. Ja.
Dat heb je opnieuw uitgebracht, maar dan inderdaad met z'n drieën. Ja, Wie klopt. is dat zo ontstaan? Dat nummer dat hebben we al sinds 1999 in ons repertoire zitten. Dat is onze eerste hit, zou ik maar zeggen, geweest. Daarmee zijn we zelfs in de zoekkoel gekomen. En het is toch wel een beetje provinciaal bekendgemaakt. Nou, dat wordt nog heel regelmatig gevraagd op de bühne. Zinker Enne ook. Ja, ook Enne. Het blijft nog inderdaad toch die Limburgse uitspraak. En ik heb Roel een keer vorig jaar zien staan met John Koenen. Met een regenwormliedje. En ik denk van, god, dat is leuk. En toen heb ik Roel een keer metgemaakt met opnames die ik deed voor mijn werk. En toen zei ik, Roel, we hebben een nummer dat heet Enne. Kreeg hij er inspiratie bij. En volgens mij, binnen 2 dagen heb je die inspiratie gevonden. Ja? Ja, ook en zag ik eigenlijk terug. En toen wordt het geregeld. Dus dat wordt meteen duidelijk. Dat verdoor gaat met kosten. En zodoende. Ik ben erg blij met de samenwerking. Ik vind het erg leuk. Het is gaat anders dan wat ik normaal in de band doe, in Rapsy. Ook Enne. Ja, dat is erg leuk om te doen, zal ik maar zeggen. Ja. Ja, maar wie heb je dat dan aangepakt? Want ik neem aan dat het toch in een ander jasje is gestoken dan? Ja, inderdaad. Dat is dan inderdaad ook bij de studio gebeurd. Bij Marlstone. Joep Servet heb ik er achteraan gezet. Joep, dat moet wel iets moderner worden. En zat er waar. Er moet een stukje inkomen. Hoe in Roel natuurlijk zijn rap kan brengen. Dat is dan even passen meten. Even kijken wie veel regels rappen heeft Roel. En wie veel zingt van het origineel nog dan. Ja, en zo is het uiteindelijk toch een heel leuk, nieuw, eigentijds nummer geworden, denk ik. Ja, dat heb je makkelijk in kunnen passen? Volgens mij wel, hè. Ja, ze komen met de muziek en ik pas dat dan gewoon in. Hè. Dat doen we dan. En dat is geluk. Ja. Maar Huub, betekent dat ook dat je nou dukker samen met z'n drieën op de bühne gaat staan? Ja, dat is natuurlijk een resultaat daarvan, hè, toch? Wat is het? Dat is een resultaat daarvan. Ja, want ik neem aan dat je de agenda eigenlijk ook al vol had zonder de eigen dingen allemaal. Er zijn een aantal optredens inderdaad die we al gepland hadden. Maar Roel gaat nu kijken wanneer het ook in het beach springen. Vooral de dameszittingen met de carnaval heeft er gezegd, wil er geen bij zijn. Maar we hebben ook al inmiddels een aanvraag gekregen voor de Ouwieverbal in Valkenberg. Ook bij TV Limburg live. Dus daar gaan we ook naartoe. Als het doorgeet, shuttle op de Vriendhof, gaan we misschien nog mee doen. En er is nog een aanvraag voor Kerkrooi, ook het klonen trekken. Ja, dat soort dingen, dat gaan we dan zeker samen doen, hè, Roel. Dat liep me heel gezellig. Dat is toch gewoon voor doen? Ja, maar normaal gesproken wist ik niet in de vaste muziek eigenlijk, hè? Nee, we hebben vorig jaar over inderdaad dat singeltje met John Koenen gehad, met Rapsy. En dat vond ik een erg leuk idee. En dat was ook wel leuk om met de band nog uit te brengen, zou ik maar zeggen. Maar we zijn dus nu met Rapsy heel erg aan het focussen op het nieuwe werk. En dat staat toch wel heel erg ver af van de vastelovensmuziek. En dit is voor mij wel een leuke mogelijkheid om dan ook toch dat publiek een beetje te bedienen. Want ja, ik vier het zelf graag. En dan doe ik dat gewoon zonder Rapsy, zal ik maar zeggen. Ja. En dat is wel heel anders, dat klopt, ja. Ja, dat geloof ik. Maar ja, met Rapsy heb je dit jaar ook nog een mooie prijs in de wacht gesleept, hè? De Jo Erensprijs. Ja, absoluut. Dus je hebt een eer hoog te houden. Sorry? Je hebt een eer hoog te houden. Ja, precies. Ja, is dat dan, dit klinkt natuurlijk wel weer akelig als dat zo zegt, toch? Of niet? Want dit is natuurlijk ook heel leuk. Het is heel anders, maar ook heel leuk. En het is wel heel verschillend. Ja. Maar zelf ook druk. Wanneer kunnen we weer iets volgende iets van Rapsy verwachten? We zijn geselecteerd voor Nu of Nooit. De bandwedstrijd. En daar spelen we 14 januari spelen we dan in muziekgieterij. En dat is de eerste show die eigenlijk nog opstaat nu voorlopig. Daar zijn we heel veel aan het repeteren om daar iets speciaals van te maken. En dat is wat we achter de schermen doen zien. En daarneven ben ik natuurlijk dan in het carnavals tijdperk, zal ik maar zeggen, heel bezig met de Limbo Express. Ja. Maar Limbo Express zelf ook nog druk met allerlei andere zaken? Zeker, Huub. Want we hebben niet alleen ons eigen repertoire, maar we schrijven heel veel liedjes ook voor anderen. En dat gaat ook heel erg goed. Een van die liedjes is zelfs weer doorgedrongen tot de finale van het TVK, het Tiener Vastelovens Liedjesconcours. Ja. Ook weer een link met TV Limburg, heb ik begrepen. Dus we houden ons nog wel bezig, denk ik. Ja, geef ook niet te vervelen, absoluut niet. Nee, de mensen Huub beginnen... Nee, zeker niet. We hebben genoeg te doen, genoeg om handen, dus laat gewoon, zou ik zeggen. Nou ja, en dan wil ik je natuurlijk wel vragen, of kan ik even een nummer voor ons wilt zingen? Anne? Ook Anne. Goed? Oké. Anne, nou dan moet je klaar gaan staan op de bühne. Dan kondig ik ook even aan, want dat nummer Anne, wat ze nou weer opnieuw uitgebracht hebben samen met de Roelie Prongeluk, moet ik zeggen. Ik ben wel erg benieuwd wie dat nou klinkt. Dus hey, zien ze voor ons Limbo Express met Roelie Prongeluk. Anne. Dames en heren, jongens en meisjes. Anne?
zeg Anne, Limbo Express en Julio per ongeluk. Toch over. Anne! Anne, Ook Anne. gesprek van hoog niveau. Anne, Ook Anne. wie geht het? Ook zo. We hebben het allemaal druk, voor niks en neem het niet. Een groot gesprek geloesterd door het geders en iets te wiet. Anne, Ook Anne. gesprek van hoog niveau. Anne, Ook Anne. wie geht het? Ook zo. Ik heb gaargoeds niks te zeggen, maar toch spreek ik iemand aan. Totaal niks uit te leggen, ik weet niet meer wat ik dan. Wordt zitten niet te kort, voor een degelijk gesprek. Jong spreekt ze dialect, ja dan weet ik wat ik zeg. Wat seks hem tegen in het is een tegenkomst op straat. Niks zinnigs niet te melden, ben ik al uitgepraat. Vult hij nog gaat te lachen, of dan ik mijn beklag. Niet gedacht, just gezag, ik heb nog zo gezag. Anne, Ook Anne. gesprek van hoog niveau. Anne, Ook Anne. wie geht het? Ook zo. Vult de regen, schenkt de zon, jong is dat nu interessant? Dat is toch geen gesprek, dat je toch geen band? Ik weet de woord, echt magnifiek, dat alles samenvat. En een jong boe hebben weer het nu over gehad. Bla bla bla, zo lullen weer een slappe dialoog. Weer 10 minuten volgezwetst met die boe dat op sloeg. Spraakwaterval, opgedruig, inspiratie ben ik kwijt. En een jong, och en een chef, jij doet de ganse tijd. Anne, Ook Anne. gesprek van hoog niveau. Anne, Ook Anne. wie geht het? Ook zo. Het weer is goed, het weer is slecht, we blijven aan de gang. Ik word nog op het speelschijn, is de groete. Albert Schenk. Ja, het nummer Anne. En dat is een nummer wat in elk geval bij mij gewoon goed blijft hangen. En we zullen hem met de vastelovend vast nog wel vaker huren. Maar voordat de vastelovend gaat komen, hebben we natuurlijk eerst nog Kerstmis. En weer door helemaal zin in het, dat is natuurlijk Jacques Vinders. Namelijk op 15 december, dan staat hij in Heerlen op de planken met zijn kerstmisklanken. En ja, hij is volop in de voorbereidingen. En daar gaan we nou even naar kijken. Kijk, je gooit emotie als een boemerang de zaal in. En als dat terugkomt, dan is dat zo'n prachtig gevoel. Vandaag repetitie, voorbereidende repetitie voor de kerstshow 15 december. En ja, vandaag hebben we geoefend met het combo, of gaan we oefenen met het combo. En dat is de bedoeling dat dat al zit. Dus als dat helemaal in de stijgers zit en als dat vast zit, dan kunnen we straks met de grote band, met 10 man zijn we dan, kunnen we dan de finishing touch maken. Ik ben op de eerste plaats geen repetitiebeest. Ik vind repeteren verschrikkelijk, omdat repeteren is doen alsof het echt is. En mijn liedjes, of als ik zing, wil ik op intentie zingen. En dan wil ik met gevoel zingen. En 's morgens om 10 uur, dan ben ik niet wakker, mijn gevoel nog niet wakker. En dan moet ik ook nog repeteren, dus het is heel moeilijk vind ik, om dan in draai te zijn. Burned out and dark now, you held me captive, thief who takes it all.
Ja. Ja, dat was bij Light of Home. En daar komt in het zinnetje a love not to return. Een liefde die nooit meer terugkomt. En toen moest ik denken, mijn viervoeter, mijn geliefde hond, herdershond, is vorige week overleden. En ja, hij was 13 jaar, was hij mijn huisvriendje en mijn huisgenootje. En toen schoot ik helemaal vol en toen dacht ik ineens van ja, die liefde zal ik nooit meer ervaren. Hem zal ik nooit meer terugzien. En als ik dan in mijn gevoel duik en ik kom dat tegen, ja, toen sloeg ik helemaal dicht. Ja, gebeurd. Maar ik ben blij dat het hier gebeurd is, want dat kan natuurlijk ook op de bühne gebeuren. Maar kijk, als artiest word je niet geacht te huilen op de bühne. De mensen moet je laten huilen, de mensen moet je laten lachen. Je moet zelf niet huilen en niet lachen. Maar ik ben ook maar een mens, dus ik hoop ook, dit is nog nooit gebeurd, dus ik hoop ook niet dat het gebeurt, maar het gaat dieper. Moet ik doen dich te wennen, dich te behagen. In principe zijn er nieuwe arrangementen gemaakt en die nieuwe arrangementen worden uitgeprobeerd en die worden dan bekeken en soms zijn er dingen gewoon zoals ze geweest zijn, maar soms zijn er ook nieuwe dingen bij. Ik ben bandleider, dat betekent dat ik de arrangementen ook maak voor de jongens en de repetitie leid. Dat is alles. Soms moet je ook afspraken maken over tempo, het ritme, wil ik het zo, dus dat is ook belangrijk. Die samenwerking met Jacques, die is geweldig. Dat is, dat hoor je, dus dat gaat geweldig. Nee, die samenwerking die gaat goed, we zijn best goed op elkaar ingespeeld. Ik doe dat nog al een paar jaar samen met Jacques. Heel veel is improviseren, heel veel is op het laatste moment. Zorgen dat alles fatsoenlijk loopt. En het is gewoon een hele korte lijn, het is Jacques' show. Wat Jacques wil, dat moeten we zorgen dat wij dat waarmaken. En dat werkt gewoon super. Nou, ik ben eigenlijk gast, want Jacques is natuurlijk de cineshow. En ik doe dat alle paar jaar en mijn rol is eigenlijk komisch. Ik doe verschillende typetjes. Ik ben zijn vaste visagiste al sinds een paar jaar. En dat is een hele klus. Want bekijk de manser kop van hem, maar ze doet je het van moet maken. En als ze helpen papieren zelfs een keer. Dus dat, maar hij kan me gewoon niet missen natuurlijk. Dus ik ben er iedere keer om een beetje bij te schminken. En voor de rest, ja, kan ik toch niet zoveel over zeggen natuurlijk, want dat moeten de lui maar zelf bekijken. Dat is ja de voice of Kericho. Herrlich, lekker leven. Zwerven toch niet alles beleven. Rollen, rollen. Rollen door het leven. Ik denk het contact met het publiek dat het belangrijkste is. Het publiek het gevoel had, er staat een die met ons communiceert. En dat vind ik, dat is zo geweldig. Ja, ik werk nu al, ik denk een jaar of 6 met Jacques samen. Ja, hoe is dat? Leuk. ik weet niet wat ik daarop moet zeggen. Het is huiselijk, dat wel. Het is niet zo strak als bij andere professionele orkesten of coverbands of dit en dat. Tuurlijk, er worden afspraken gemaakt, maar ja, die worden altijd besproken als er iets fout gaat. Jacques heeft altijd eten voorzien. Dat is ook wel een hele mooie bijkomstigheid. Ja, het is heel huiselijk. Ja. Smakelijk. Smakelijk, ja. Ja,
doen we even onderweg naar het theater, even kijken in het theater of alles in orde is, of alles voorbereidingen al zo wit zijn wie voor ze moeten gaan. Want ja, straks zitten we daar in de zaal met volle bak. Dus we willen natuurlijk niets aan het toeval overlaten. We willen alles gewoon lekker regelen. Dat alles prima in orde is. Want dat geeft toch een beetje rust en een beetje zekerheid. Want het is al, de plankenkoord is al erg genoeg. Ohne dat ze nog rekening moest houden met dingen die niet geregeld zijn. En op het laatste moment nog anders zouden moeten. Dat komt helemaal goed, want de medewerkers, de floormanager en alles en iedereen is door. Technici zijn door, het orkest is door. Straks wordt alles opgebouwd voor de grote kerstshow die eraan gaat komen. Dit is fantastisch, hè. Dit is zo mooi, hè. Al dat rode pluche en je ziet gewoon, dat is de sfeer van ook wat een kerk of een kathedraal heeft. Hè. Een theater heeft zoveel, ja, dat geeft je zoveel kracht. Hè. Als je staat te kijken en denk je van, hier wil ik staan, hè. Hier wil ik zijn, dit is zo ontzettend mooi. Kerstmis is voor mij het feest van samen zijn, van bezinning, van feestvieren. Maar vooral van samen zijn. Het is ook het feest dat het licht terugkomt. Ik verheug me er heel erg op dat de dagen dan weer langer worden. En dat je dan, ik heb ook het idee dat ik dan tweede kerstdag al merk, hè, als de zonnewende is geweest, waar Kerstmis eigenlijk op gebaseerd is, heel lang geleden. En wat hier ook heel mooi aan is dat als je dus hier staat, hè, want kijk, dan weet je gewoon, je staat en dat je dit mag doen, hè, dat je dit kan doen, hè, dat is een geschenk van God of van Allah, of ik weet niet wie daar verantwoordelijk voor is, maar dat je dat talent hebt meegekregen om dat te mogen doen, dat is prachtig. Hier gaat het gebeuren. Nou, hier gaat het dus straks gebeuren in dit prachtige theater in Heerlen. Ik hoop dat u er heel erg van gaat genieten en voor u nu een fijne kerst. Na de reclame zien we weer terug met nog veel meer muzikale gasten, namelijk met Marleen Mols en Johnny G. En we gaan het ook nog hebben over piekendassen, dus blijf vooral kijken. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.